De Weegop wordt mogelijk gemaakt door Keno Media. De Weegop is een serie voor de ganse dag met gewoon met een goede carnavalsartiest. Dit seizoen gaan we de Weegop met John Tane, Frans Teunis, Andy en Roy, Shaking DJ's, Virgin Spitze en Dita Koblenz. Maak je borst maar naad, want in deze aflevering gaan we de Weegop met Andy en Roy. Roy Willems en Andy Kronenberg. Voordat Quinn van W3 hun bij elkaar brachten, hadden ze allebei een solo-carrière. Maar ondertussen zien de twee niet meer zonder elkaar weg te denken. LVK-knallers zoals Plek de Wiezers vast, Vastelavondsvirus, De Laatste en Het Dak eraf zien ze al jaren populair bij de Limburgse carnavalvierders. Met deze twee toppers toeren we vandaag door gans Limburg. Wat zijn hun doelen voor de komende jaren? Wie denken ze over elkaar? En wie houden ze hun stem optimaal in orde? Dit en veel meer gaat gezien in een nieuwe aflevering van De Weegop met Andy en Roy. Bezoekje brengen, wie is het echt? Zijn ze leuk of toch een beetje vrij? Houdt hij van friet of toch van sop? We gaan het zien, hey in De Weegop. Ja, en dan zien we weer een nieuwe aflevering van De Weegop. En vandaag gaan we De Weegop met jongens uit Valkenberg. We hebben afgesproken met Andy en Roy. Nou, je kent ze vast wel. Hartstikke leuke jongens. Een druk programma. We maken vandaag alles vragen en overal met. Dus ik ben eens benieuwd. We hebben afgesproken bij Andy en Valkenberg. Dag. We zijn ze toch? Ja. Hallo jongens. Zoals dat niet zo gepland waren. Nee, ja, inderdaad. Dat is wel leuk dat je er zit. Welkom. Van een verrassing. Ja. Ja, leuk. We zien met de camera even. We maken de ganse dag De Weegop met Tig. Ja, leuk. En met Roy natuurlijk. Mooi. Inderdaad. Ja, het duwen aan de Roy. Ja, vertel eens de planning. Wat gaan we vandaag doen? Weer gewoon vandaag eerst gewoon voor Nut. Dus een zitting. Daarna gewoon voor Ubersberg. En dan mogen we nog even omhoog gewoon voor Schwalmen. Dus ja, een hele leuke planning vandaag weer. Ja. En wat kunnen Veer en de kiekers verwachten? Gewoon lekker met gewoon. En zien wie het achter de schermen gaat. Als veel zin optreden. En ja, dat. Ja, en die leggen zo uit. Ja, het thuisfront, die gewoon vandaag gewoon die lekker vieren. Dus mijn kinderen die gewoon nog hulpen, dat is de zitting. En ja, dan gaan ze met mijn ouders met vastelavond vieren. Dus ja, het zit in de bloed bij ons in de familie. En wat is zich verkleed? Als Indiaan. Als Indiaan. En wat vindt zich zo tot papa zo zink? Leuk. Ja? In Chinees? Nee. Wat dan? Wat is die? Ja, eigenlijk wel een Chinees, maar dan gewoon Japanse. Japanse Chinees, ja. Ja, dat is eigenlijk geen Chinees. Ik denk heel veel hysterie. Tenminste, dat is wat ik steeds meer terugkreeg van de lui. Ja, reageren eigenlijk steeds beter. Een bepaalde energie. Zo goed ook vredig bij de opname van de halve finale. Ja, dat gebeurde echt in de zaal. En ja, hoeveel jaar geleden? 7 jaar geleden is dit begonnen? 8 jaar geleden. Ja, dan wordt het natuurlijk nog niet zo wie het nu is. Dus dat is wel heel ruig om te zien dat ze zich daar samen ook gaan ontwikkelen. En als je nu een carnavalsartiest mag roepen, wees de allerleukste vindt, behalve Andy en Roy. Wie is dat dan? Ja, Hoendervel vind ik ontzettend leuk. Ja, dus en Bjorn en Mieke ook. Ik heb er eigenlijk een paar. Beppie natuurlijk. Frans, mijn schoonpap. Ja, het zijn er zoveel. Ja. En die kent Andy natuurlijk het beste van ons allemaal. Wat moeten we hem vragen om een beetje uit de tent te lokken? Oh. Zien er geheimpjes, zien er dingen boven achter allemaal te vissen? Ik denk dat we de aandacht soms wel moeilijk vindt. Misschien wel dat alle ogen op hem gericht zijn. Ik denk dat dat wel spannend vindt. Doe dat het nog kind, want het gaat eraf, nu het hier begint. Kijk maar naar het daar, het gaat eraf, alla, alla, het gaat eraf. Het ganse jaar de rem erop, het vaste loof is hard voor. Ja, ik heb gehoord de dichtbeste grondlegger van Andy en Roy. Nou, dat is zo gelopen. Ja. Dus, ik denk dat het niet waar 2014 man, of niet? Zoiets? Voor mij geschreven. Ja, oh ja, Solo. dat was het. Ja. Ik had voor Andy, volgens mij hadden we een keer ons bij het provement getroffen in Maastricht. klopt. En toen zijn we aan de praat gekomen en hebben we voor Andy toen een LVK-leedje geschreven. Halve finale meegehaald. En ik moet altijd heel erg in mijn geheugen graven. Volgens mij heb ik Roy op de camping getroffen een keer in Italië. En toen zien we weer eens in de praat komen. Toen kwam ook van Roy een vraag van, goh, volgens mij ook van, kent ze wat voor me schrijven misschien een keer.
Maar je wordt allebei, Andy en Roy waren solo allebei? Allebei solo, ja. En ja, dat is met het LVK natuurlijk altijd aan regels vast, van maximum 3 liedjes per componist. En toen heb ik eigenlijk bij jou allebei eigenlijk in het jaar gegaan van, goh, kent je elkaar eigenlijk niet, want als we nou het combineren, dan maken we er eindnummer van en dan kan het. Dan is het te realiseren. En volgens mij binnen een kwartier hadden ze al contact gehad en kwam de go al. En toen zijn we aan de slag gegaan. Toen hebben we eigenlijk toen een heel leuk vernieuwend liedje gehad. Ik denk als het nu wordt uitgebracht, dat het veel verder was gekomen. Van Slovens Meetje, dat was eigenlijk een dancebeat en gecombineerd met blazers, wat een beetje van Slovens zegt. Het begint, giet mij nog een dag. Het geit eraan, alarm, alarm. Het geit eraan, giet mij nog een dag. De kleur op tien gezicht, dat brengt ik jouw kopie mee. En zelfs iedere valse toon, dat klinkt gewoon van dicht. Het is net alsof ik dich goed ken, maar ik wist niet wie ik ben. Door dich heen iedere dag. Beweeg op, beweeg op, beweeg op. Ja, Roy, we zijn dus bij Andy Toes geweest. We hebben de eerste optreden gehad, maar we hebben nog even met die gesproken. Nee, ja, in de auto al natuurlijk. Ja, precies, ja. Leg eens voor de lui uit Andy en Roy, we zien dat. Ja, dat zijn 2 jongens uit de gemeente Valkenberg aan de Geul. Die samen liedjes zingen. En niet alleen in vastelovend, maar ook door het jaar heen. Dus we zijn eigenlijk allround in het en nu langzaamaan. Natuurlijk met de vastelovend ontzettend veel gedaan, voorheen. Maar omdat we nu ook meer boet in de vastelovend seizoen gaan optreden. Dus ik heb er nog meer mee te doen. Ja, en wie Roy nog niet kent, wie is Roy? Ja, ik ben Roy. Ik woon in de gemeente Valkenberg in Suip, het dorpje. Ik ben nu 47 jaar. Getrouwd, 2 kinderen. Een dochter van 16 of 17 en een zoon die binnen 15 is. En op dit moment ben ik werkzaam bij de gemeente IJsselmargraten. Een groot cv, persoonlijk en zakelijk. Ja, tuurlijk. Er moest ook een beetje lol maken. Hè? En ja, op werk wordt ook wel lol gemaakt, maar dit is helemaal lol maken. Ja, leg eens uit boezien van nu. We zijn nu in Ubachsberg op een dameszitting. En juist komen een paar van die mannen van het grote koer, die komen langs. Die zijn voor ons geweest. Op dit moment zijn de Todenzak bezig. En naar de Todenzak mogen we weer proberen de dames gek te krijgen. Het is gespied, dus hang maar druk de jas en trek de wiezers vast. En voor nu weer alle tijd. Dus hang maar druk de jas en trek de wiezers vast. En voor nu weer alle tijd. Shit is op, want hij schminkt hem ook nog op. Dringend bruik, overdienen houdt de kop. Buiksken aan en dan houden we veel weer af. Vermotte grond, want er klinkt alweer. Allah! Pas niet in 3 dagen wat je er wil. Zit gewoon de klok Hans even stil. De vastelovend lukt het niet te snel. Dus plek voor alle wiezers vast. Maar ja, de hoofd la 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 la. Ja, en die voorzien nu even een tussenstop. Vertel. Ja, dat klopt. Grote verrassing. Mijn nefke is prins geworden. In ieder geval, de beurt, als het goed is, nu in Gulpen, werd uitgeroepen tot jeugdprins van... jeugdprins van de Gaarkikkers. Dus dat is natuurlijk fantastisch voor de ganse familie.
die zijn hier in het geheim allemaal. En we zijn even snel tussendoor gekomen. Daar ik natuurlijk nog zwalmen, maar gewoon even mijn neefje feliciteren. Leuk, ik ben benieuwd. Ja, Kom maar snel. Veel vliegen door de lucht. Waarheen, daar waar sterren zijn. Daarheen, veel vliegen door de lucht. Waarheen, daar waar sterren zijn. Daarheen. Met veel plezier en veel geluk, zwaar richting hemel en terug. Hebste zin om met te vliegen, kom gezellig met mij met. Al wat gewoon is, wordt dan klein, wist u wat ik dan met mijn? Dan sta ben de best verkocht en vervliegen door de lucht. Beweeg op, beweeg op, beweeg op. Ja, heel veel optredens. Een mega druk seizoen. Wie haalt je dat vol met de stem en met de keel? En... We hebben gemberthee en je hebt oefeningen. Wat Quinn ook al voorheen al gezegd. Je hebt stemoefeningen met zo'n nepfluitje, zeg maar. Je kunt geen geluid doen, maar het traint wel de stembang. En zo weinig mogelijk in grote menigte gaan kallen. Want dat is ook finesse. Ja, dat denk ik ja. Want als het een druk seizoen is en als je de stem kwijt bent, dan kun je ze niet optreden. Want je dat alles live. We doen alles live. Tenminste, dat is wel ons ding. Want ja, ze vragen ons voor te zingen en niet voor te bewerken natuurlijk. Ja, dus dan moest het toch wel zorgen dat de stem in orde is. Ja, Roy, en voor de lui die nu het loeren zien en die zijn geen artiest, wie voelt dat nu voor op een podium te staan? Met wat kunnen ze vergelijken? Ja, ik vind het gewoon chic als ze dan inderdaad thuis en de lui de liedjes met zingen. Lachen, lekker meedoen. Ja, en wie de lui dat wat niet hebben, wie zich die moeten voelen, ja, slecht goed te leggen. Maar dus, ja, het is heel juist wie van de auto's hoort. Ik heb in een achtbaan of zo, ja, misschien wel, ja. De mix tussen gelukkig gevoel, adrenaline. Voornamelijk dat adrenaline gevoel, ja. Het is zelfs zo, als ze een keer kopie hebben, dan ga je zingen en dan is de kopie weg op het moment dat ze het zingen is. Tenminste, daar heb ik dan helemaal geen last voor. En je zit met die tweakers, Andy en Roy. Wat is nu, aan de lood niet, nee, wat is nu het meest vervelende aan Andy? Ja, eigenlijk alles. Maar dat kan ik niet zeggen, maar... Andy is een geweldige kerel, als er niet bij is. En ja... Als er sliep? Nee, dan ook nog niet. Tenminste, Daniel zegt van niet. Nee, want... En wat is nu vervelend dan Roy? Ja, dit. Vooral dit. Ja, dit. Ja. Krullenbol. Ja, dat is een haar. Is dat heel erg ijdel? Nee, helemaal niet. Helemaal niet. Nee. Nee, hoeft maar één hurkje verkeerd te zitten en dan... ja, dat heb ik dus niet. Ik wil de laatste zijn, de laatste bier op het laatste wijntje drinkt. En op de fietsenbus naar huis toe brengt, met hun s'nachts het Limburgs volkslied zingt. Laat mij de allerlaatste zijn. Vervechten ons in het leven naar de top. Ze leren ons, een winnaar geeft nooit op. Wat is de favoriet liedje van Andy en Roy? Oh, dat is een goeie. Ik vind het allemaal leuk. Allemaal carnavalsmuziek, daar je van... ik heb echt geen favoriet. En even een voorkeur, vindt ze Andy of Roy leuker? Je moet ene zeggen. Ik moet ene zeggen. Ik denk Andy. Ja? Ja, ik denk het wel. Oeh, Roy. Ja. Helaas. Over 5 jaar, wat heb je daar nog allemaal metgemaakt? Met optredens? Als het zo al blijft wie het nu is, ja, dan is het alleen maar geweldig. Maar ja, we hopen natuurlijk dat het nog steeds meer en chiquer wordt. Maar ja, wat we vandaag al hebben metgemaakt, dat wordt al helemaal af. Ja. En misschien is dat misschien al achterhaald dat het uitgezonden wordt. Maar stel je voor, binnen nu en 5 jaar Andy en Roy LVK gewonnen een keer. Ja, dat zou natuurlijk een druim zijn. Ja, zeker. Kijk, voor met omdat we vooral heel erg leuk vinden. En we willen heel graag altijd... Het uitgangspunt is eigenlijk voor ons altijd de finale. Maar ja, nu druimen ze natuurlijk ooit een keer van om te winnen. Heb je nog een boodschap voor de vastelavondvierders?
Ja, fijn kerstdag sowieso. Maar die zijn een lum, hè. Ja. Die komen ook nog, hè? Ja, die verzitten nu in 2023. Ja. Nee, jongen, 4 vastelovend, houd vastelovend vast, geef vastelovend door. En voorhopen nog ergens op het podium weer tegen te komen. Of de neven. En we vonden het super tof dat je met ze geweest. Dus ik hoop dat je ook een leuke dag hebt gehad. 100%. Ik vond het een uniek kiekje achter de schermen. Dus dames en heren, als je deze video ziet, duimpje omhoog voor Andy en Roy. Hoi hoi.